Het wie een hele drokte bij de heegste starttonnen bij de IFK's-wedstrijd in Heeg. Want daar willen ze wijzen, slag je stuurboord naar de geul, naar het moeilijke bovenste tonsje. Maar zeker heerschop die dacht, ik truw ze boven de indringtonnen. En daar ging Arend Wisse de Boer, daar ging Makkem Klaas Cuperus. Maar eigenlijk hier zeker heerschop daar zelfs ik wij matten. De meesten dat van Marijn Altshoorn. Want die dacht van ducisme in het paard. En dan werd wat getruw en gedacht. En ja, daar kwam een reed vlagje bij Marijn Altshoorn. Maar die daarna vol faasje voortging op die start. Want hij hier vol een hele mooie start. En ik eerst er maar weer boven de indringtonnen te landen kwam. En hier zullen de zielige makkers helemaal achteraan. Want zij kon juster dan winnen. Maar Joert boven de indringtonnen en als je net goed starten, dan kom je net meer naar voren. Waar ik wel naar voren kom, ja, dat weer dus die Marijn Altshoorn. Die zie het goed in dat kruisrek. Kom naar de Walseinerwal en dan wederom naar richting Heeg. En dan maar de Sjen werd je uitkomen. En daar wie het een geziek. Tony Brundel. Tony Brundel komt ineens goed bij de tonnen. En die zei van, nou ik ben misschien wel baas. En dat jouw vrouwtje Oorzinga op dit moment daar toch eronder te sturen. En die maakt dan zelfs nog zien dat ze van Marijn Altshoorn langskomt. En Tony Brundel gaat mooi als eerste om de tonnen. De gast met er een beetje op eigen wetter. Maar ja, vrouwtje Oorzinga die traint hier ik altijd op de Heermermarkt. Nou, die maakt even jocht uit, want ze mat van Marijn Altshoorn langs. En dat betekent dat Marijn Altshoorn onderlangs komen kan. En die had meer gang bij die tonnen. Maar het weer een raar knieperige tonsje. Dat moet zijn we. En vrouwtje hier misschien beter even nog wat meer ruimte nemen kan. Want dan zou je het gebeuren dat beide tonnen Marijn Altshoorn weer in de goede positie komt. En daarachter wat er gebeurde, ja, het ingen en nij, het oren. Je moest eigenlijk net op stuurboord komen, want dan moest je achter iedereen los. Maar ze ziet het al je te krap op die tonnen. En dat betekent dat je er net goed omheen kan komen zoen. Zo je bijvoorbeeld Jaap Hofstee van de 10 kan absoluut net goed bij die tonnen komen. En dan maak je zien wat er gebeurt. Net ingen had het eigenlijk zo'n uit zijn, de camera van Omroep Friesland, maar de rest van de skippers had het net goed zien. Je maaie net met een deel van het skip de tonnen rijtje. En dat is de tonnen. En dat is het skip. Boom. Nou, maar je met nog verder maar uit meidje. Maar ze gaan rustig terug. En net iemand had er wat van zijn dat over no past. Maar dan kan net meer een protest inleverd worden. Maar ja, zo ziet iedereen dit te verrotten. Want omdat Jaap Hofstede ziet, kwam Sibu Siesling in het gevaar. En dan komt de Slettemers die komen nog onder terug. En bovenaan je het Arend Wisse de Boer. En Sibu Siesling zal op de tonnen te landen komen. Maar hij maakt wel weer om. Met iedereen raast. Oh wee, oh wee, oh wee. Maar voor Sibu Siesling, ik een van de favorieten van de oude dagen. Die maakt in deze dij, met die beliers. Want verder ziet er net zo hele volle in. Dat wil zeggen, de street kon je wel omgaan, maar de omstandigheden waren vrijwel gelijk. Alleen dat ziet één denk in, onderin moest je 2 ton hebben. Je kon de bakbodstonnen nemen richting Walsijn of de oortonnen nemen naar Heegta. Nou, en je wordt eigenlijk Tony Brundel dwong om die tonnen naar Heegta te nemen. En eigenlijk wilde die net zo graag gaan. Maar Marijn Altshoorn die denkt van ja, ik liet Tony Brundel net los, want ik had gevoelig Hudder Zielig en dus ik in die kant, ik uit. En dan zei de rest van het veld, dan maar wij eigenlijk maar eens even zien, zo'n wel weten willen, wat voor kant is het beste. Nou ja, dat wie in dit geval wat Jelle Talsma die richting Walsijn en die gaat Arend Wisse de Boer achteraan. En dan maakt je wijzen en dan maakt hij de slag. Hij zou voorin komen op een mooi vierde plakje. En dat zou de hullenwedstrijd net weer afstaan. Omdat het naar die kant bleef. En ik zei al, Arend Wisse de Boer die kant ik uit. En die komt op een zesde plakje te landen. Geen enkel probleem van die man. Lucas Bouwman gaat deze keer mee, maar Aas is net meer. En dan komt er wat achter in het veld te landen. En zo ziet iedereen te zieken. Nou, Tony Brundel komt eerst bij de tonnen. Net zien steende dat. Maar de rest weer wel wat dichterbij kwam. Dat wil zeggen dat vrouwtje Oorzinga, die weer op de kont van Marijn Altshoorn te landen kwam. En die vochten een lekker dueltje uit. Beide tonnen nog even en op een nij met vrouwtje Oorzinga het roer even omhoog doen en dan komen ze achter Marijn Altshoorn del. En dan show je dat die beide om de tonnen gingen. En dat is eigenlijk nog de enige keer dat het een beetje ruzie bij die ton is met iedereen. Dat iedereen net goed bij die tonnen komen kan. Wat letter binnen de omstandigheden krijgt weer even oors en dat betekent dat je dan wel komen kunnen. Vrouwtje Oorzinga
viel haar gelukkig in deze wedstrijd op haar eigen wetter eigenlijk. Want dan kan je eens even vooruit zijn en je kan je eigen slagen uitzieken. En dat is verschrikkelijk mooi. Nou, daar komt de rest van het verhaal en dan zie je dat iedereen weer wat naar achter naar voren gaat. Maar dan is het maar een plakje. Zeker Heerskop komt ik echt net helemaal naar voren en dat weer wel verrassen. Dan komt vrouwtje Oorzinga dicht bij Tony Brundle. Want Tony Brundle had op een nij geen gelegenheid kregen naar de Walseinder Wal te gaan. En dan is het dit het duel werd het in deze wedstrijd omgekeerd. Vrouwtje Oorzinga die komt heel dicht bij Tony Brundle. Ze mat er wel achterlangs, maar dan draait Tony Brundle op het tijd. En dan zien we naar die tonnen hoe dat komt. Als er maar op tijd gang rijden kan Tony Brundle, dan is het helemaal klaar voor hem. En dat komt no clear, maar hij zit al een beetje in de piepzak, om het zo maar te zeggen. Want vrouwtje Oorzinga die komt hulp dichterbij en is dus Brian Alsthoorn in dit stukje ik voorbij dien. En ja, ze zit haar aardig op haar kont. Nou, maar om de tonnen wordt er geraast en schreeuwt. En dan komt de vrouwtje Oorzinga erachteraan. En dan ben wij eigenlijk wel benijd hoe dat aanzes komen zal. Maar we moeten eerst even zien wat er nog meer bij deze tonnen bad. Want ik zei al, het is de laatste keer dat het wordt. Ja, Jelle Talsma die komt lekker op het vierde plakje. Dat is geen probleem. Maar dan komt Lucas Bauma erachter. En die denkt nog dat er de tonnen krijgen. Maar dan moet er weer door de wien. En dat is heel vervelend, want ja, als je 2 keer op een hele meters door de wien maakt, want hij maakt eigenlijk direct wet door de wien, dan kom je helemaal stil te lezen. Zomaar eens naar wat die man al hier bad. En dat Jelle Talsma dan vergoed eigenlijk verwijderen is van Liewe Bauma. Nou, Lucas Bauma. Dan komen de oren er al hier achteraan en dan gaat het verder wien. En dan ben ik benijd wat er Barcel en jij hebt. Tony Brundle, eindelijk, hij zei van dan moet ik de Wals aan de kant maar eens een keer had, want dan ken ik misschien gelegenheid. En dan vind ik het heel mooi dat vrouwtje Oorzinga zei, ik kies het orenpaard. Even van dit keer net meer de Wals aan de kant, maar de hemerkant. Want je bent aan het wedstrijd en misschien leidt het dan nou wel even beter. Maar dat is dus absoluut net het geval, want Tony Brundle komt 4 wij als eerste om de tonnen. En dan ken vrouwtje Oorzinga, Sjen, als ze nog van Marijn Alsthoorn bloed, ken dat nog. Ja, ze leidt op bakboord. En die man die het protestvlagje nog in het wansje, zeker Heerskop, die in problemen zit om naar voren te komen. En dan hult hij meer problemen bij de tonnen uit. Maar deze man winnen op eigen wetter. Tony Brundle van de Gasmer en die viert feest. En vrouwtje Oorzinga, ze is Joert de mooie, hele mooie twadde. Dan even de uitslag van deze wedstrijd hier bij Heeg op kaart. Op 1 dus Tom Brundle met de Lietse Lis. Dan op 2 vrouwtje Oorzinga Meijer. 3 Marijn Olsthoorn. 4 Jelle Talsma. 5 Lucas Bauma en 6 Arend Wisse de Boer. De favorieten op voorhand zitten dus al hier nou in de top van deze uitslag. Dan zoon Michiel Kalsbeek. 8 Gerald Tadema. 9 Jeroen de Vos met de Eelkje 2. 10 Jaap Hofstee. 11 Sikke Heerskop. Valt al. 12e Walter de Vries, 13e Sibo Siesling, ik net goed, 14e Robert de Jong, 15e Jilles Banstra en 16e Klaas Cuperus. Hij hier Averij en moest de wedstrijd verlitten. Dan het algemeen klassement. Mijn oortrek van de minste wedstrijd. Dat doen we omdat Tony Brundle hier zit. Dus op 1 Tony Brundle. Maar 3,9 punten op 2 vrouwtje Oorzinga Meijer met 4 punten. Dan op 3e plek Marijn Olsthoorn. 5 punten, zit al hier heel dicht bij elkaar zelfs na je 3 wedstrijden. Dan 4e plek Lucas Bauma, Sibo Siesling, Gerald Tadema, Arend Wisse de Boer, Klaas Cuperus, Jilles Banstra, Jelle Talsma dan, Michiel Kalsbeek, Jaap Hofstee en pik je eigen favoriet Druut, onderaan Robert de Jong